Dit is de Rutepolder, de oude polder. Daar heb ik de kadastrale kaart uit 1832 genomen. Die perceelindeling heb ik geprojecteerd. Die heb ik eerst strakker gemaakt en lineair gemaakt. En die heb ik dan vervolgens geprojecteerd op het stuk grond aan de overkant van de boerderij. En dat vormt mijn plantvlakken. Waardoor de zichtlijnen vanuit de boerderij over de tuin gezien straks doorlopen in de lijnen die in het landschap. Ze krijgen hun eigen polder in de tuin. Exact. Iets oors weet je om de gong binnen. Ik een heel leuk project is dat je om de gong mooi de Gouden Eeuw voor het Fries Museum. Ja, oud geld hebben we het genoemd. Wat ik heb voorgesteld is om per rubriek, oud geld, macht, nieuw geld, etc. één persoon te kiezen. Op voorwaarde dat die persoon ook herkenbaar is. Dus we moeten een geschilderij hebben. We moeten kennis kunnen maken met die personen. We moeten die in de ogen kunnen kijken. We moeten daar een connectie mee kunnen maken. Dat is gelukt. En aan de hand van die mensen vertellen we het verhaal van hoe de Gouden Eeuw eigenlijk in elkaar zat. Wie kan dat beter dan Jort Kelder? Dus die hebben gevraagd om in een openingszaal een presentatie te geven. In gesprek met zichzelf. Hoe zit dat systeem toen in elkaar? Nou ben je dus gewoon maar de Gouden Eeuw, maar de Arsrudiek, maar toen. Wat is daar nou de grote overeenkomst tussen al die drie verschillende soorten projecten? Nou, punt 1, er hoeft helemaal geen overeenkomst te zijn. Ik bedoel, het komt allemaal uit één hoofd, dus er zit een soort creativiteit in. En ik denk dat dat de overeenkomst is. Maar dat is het. Het is het vertalen van informatie naar een oplossing op een zo mooi mogelijke manier. Een creatieve manier, originele manier, andere manier. Dat is het. En dat is precies wat uw kandidaat nou ook dwam had. Ja, zij worden ook geconfronteerd met een uitgangspunt, een kunstwerk. Het gaat erom van hoe gaan zij dat in een concept vertalen naar een nieuw element, een nieuw kunstwerk. En waar ik heel benieuwd naar ben, is hoe zij het uitgangspunt hebben vertaald naar iets wat bij hun past. Een nieuwe uitingsvorm. Wat hun verhaal daarbij is. Het moet inhoudelijk wel te vertalen zijn, te vertellen zijn. Er moet een logica in zitten. En hoe ze dat ook technisch hebben uitgewerkt.